Goedendag iedereen, te Hulst voor een nieuwe Street View. Ja, de dubbele poort momenteel wel nog toegankelijk, maar dan tijdens het sportevenement wel even afgesloten. Dus hier even de informatie. Dus de weg dicht 15 en 16 januari. En dan ook op 29 tot en met 31 januari en op 1 en 2 februari. Dus locatie Dubbele Poort. Ja, de locatie hier van de Keldermanspoort is ook wel een zone dat ik regelmatig langs ga. Historisch, het is ook bijzonder mooi en rustgevend. Heb je natuurlijk ook de vesting, 3,3 kilometer de omtrek om een leuke wandeling te maken. Ja, momenteel Hulst in de bouw. Had ik al getoond, ook in vorige Street Views. Dus verschillende appartementsblokken. Het ene blok die wordt afgewerkt en dan nog wel hier ook een nieuw blok die er nog bij zal komen. En dan ook aan de Gentse Poort, daar zijn er ook werken bezig. Dus hier ook nog even de informatie. Ja, ik vind het ook altijd wel leuk van Street Views te combineren met nuttige info. Dus hier heb je dus ook de website keldermanskwartier.nl. Volledig nieuw blok zal gezet worden en ook de andere kant daar Havenhuis, dan tussenstreep hulst.nl. Dus ja, heel wat verandering hier. Het is ook meer bepaald op de dronevlucht heb je een beter overzicht. Hier heb je ook een eetcafé. Dat is ook redelijk nieuw, de Cyclist. Dat is ook wel een leuke locatie hier. Vlak over de bioscoop Koning van Engeland. Actuele films hier. Natuurlijk ook wel terug te vinden op de website. Dus de Koning van Engeland. Zo, ik ga even verder nu naar de Grote Markt. Ja, Hulst is in totale verandering. Ook de Grote Markt zal veranderd worden. Is ook terug te vinden op het net. Een volledige nieuwe inrichting zal er komen.
is een volledig nieuwe inrichting. Dus via het net kan je ook zien dat een groot plein, bijzonder rustgevend. En waarschijnlijk ook minder voertuigen die hier zullen kunnen parkeren. Hè. Maar bon, van de rand hier tot deze locatie is het ook wel niet zo ver. En het is best aangenaam ook om nog meer de fiets te gebruiken. Hè. Zo, ik ben nog even in deze hoek van de Grote Markt, want het zal totaal veranderen. Daar ook even Sint-Willibrordus in beeld. Ja, aansluitend stadhuis en gemeentewinkel. Ja, voor de mensen die de eerste keer zijn hier in Hulst, voor alle administratie hier gemeentewinkel, stadhuis. Natuurlijk, stadhuis is voor andere zaken, maar bon, de gemeentewinkel hier, alles centraal gelegen op het plein. Hè. Hier ook mogelijkheid met de fiets. Enkele jaren terug was dat niet het geval. We moesten wel te voet stappen. Het is een bijzonder aangename straat. Je hebt hier ook veel nutswinkels. Ja, dan ook de klassieke zaken van Ethos, Kruidvat. Ja, draaien in de Hensestraat is ook wel niet zo evident. Ja, het is eenrichtingsverkeer, ze hebben gelijk. Maar bon, hier zie je ook wel, hier zie je ook wel een keer leuke zaken, niet alledaagse zaken. Dus ja. Dus beste mensen, er is even een Belg vast. Ja, maar het gaat er toch niet door. Ja. Wat zegt u meneer? Blijven wonen. Ja, hier blijven wonen. Goed. Ja, dat soms is dat. Niet in plaats, hè. Ja. En daar is de auto toch even vertrokken. Dus beste mensen, even een situatie in de Hensestraat. Het is nog best hier een druk punt, maar het probleem is ook, ja, het is één doorstromingsstraat en dan heb je hier ook wel de rechterkant. Je hebt ook niet zoveel toegangswegen, hè.
derde locatie van het appartementsblok. Is wel de andere kant is wel duidelijker. Hier ook de info via vestzichthulst.nl website. Maar bon, hier zie je dus ook wel, ieder appartementsblok heeft wel zijn charme. Ik zet deze locatie dus ook wel aangenaam, winkelcentrum, dan ook zicht op het water en de andere heb je ook wel zicht op het water daar van de vesting en natuurlijk de Bierka is een rustige omgeving. Wel belangrijk opnieuw, mensen die willen komen van de grenszone van Sint-Niklaas. Het is mooi weer. Huur zo'n fiets in Sint-Niklaas, kom naar Hulst, die zet hem hier af. Je kan ook terug vertrekken, er staan ook fietsen aan Hulst, het busstation. Ik zeg voor enkele euro's ben je al aan de grenszone. Het is ook de vrijheid, je kan vertrekken en terugkomen wanneer je wilt. Ja, de bekende Action. Hier is het echt komen en gaan, ook op het gebied van dagtoerisme. Opnieuw, het is interessant. Je ziet hier ook opnieuw de bevoorrading die net gebeurde. Hier in de Absdaalse weg zijn er dus ook vernieuwingen die al gestart zijn. Dus er komt een nieuwe route tot praktische locatie van de N290 en ook nieuw fietspad. Daarmee is er ook soms wat drukker verkeer hier aan de andere kant van het winkelcentrum. Momenteel is er wel doorstromingsverkeer mogelijk, één richting. Je ziet toch in het algemeen al die veranderingen hier in Hulst, dan ook de grenszone daarvan, de Gentse Vaart, nieuw rondpunt en hier alles die gedaan wordt. Man, het is toch wel, er zijn vele zaken op een rij. Ja, je ziet ook wel de winkels die verhuizen. Ja, hier heb je wel de Lidl, dus de oude locatie van Zoete Vaart.
staat liggen feitelijk, dus die zijn verhuisd naar hier. Ja, en dan het centrale winkelblok hier. Die garage die terug verhuisd is naar deze locatie. Terug de andere supermarkten hier. De Aldi, de Albert Heijn XL in de hoek. En momenteel nog altijd de bus van Connection die langs hier moet, omwille van die werkzaamheden daar aan de Aptedaalse weg. Dus die bus moet natuurlijk wel iets breder. We rijden momenteel langs hier. Nog even de andere winkels. Kom maar aan. De Jisk, ja, meestal, die zijn al open. Of, ja, want die gaan meestal iets later open dan ook de Karwei. En dan opnieuw hier winkelcentrum Stationsplein. En daar terug de aansluiting voor de Havenfortparking.
Dan ook hier aan de linkerkant die hub in beeld, dus die locaties voor die flextaxis om te vertrekken of afstappunt. Dan hier Zoetevaart. Dus dat blok staat nu volledig leeg hier, dus de voormalige Lidl. Dan ook, vroeger had hier ook de BCC aan de rechterkant. Ik ben nog altijd van mening dat de huidige Action veel te klein is. Persoonlijk zou ik dat hier wel een mooie locatie vinden voor die Action. In groot formaat. En dan heb je hier ook al een parking. Dan ook nog even hier Hulst Bikepark. Hulst Bikepark, feitelijk een kilometer van de binnenstad, 3 kilometer van de Belgische grens, dus gratis toegankelijk. Natuurlijk een mountainbike is wel geschikt en verplicht een fietshelm. Dus een mooi parcours hier en dus ook de andere kant. Zal ik ook binnenkort wel nog een keer een dronevlucht hier maken, dus altijd wel leuk. Zo, en dan hier de grote verandering, dat rondpunt. Ik ben even aan het kijken, hier al een tijdje niet geweest. Met de fiets is
blijkbaar volledig open. Hier de locatie van de Molenstraat. Zie je wel het binnenkomend verkeer van België. Er is veel verkeer uit België. Ja, wel nog iets vertraagd door die werkzaamheden daar aan de Gentse Vaart. Hè. Er staan er ook nog verkeerslichten, maar bon, het is wel het gaat al vlot. Dus hier kan je wel redelijk snel door. Daar is er ook een verkeersregelaar. Hè. Dus hier heb ik wel de informatie voor de fietsers. Ze moeten wel de linkerkant opvolgen. Dus het moet via de Klinkse Bossen, de aansluiting met België, oftewel ervoor naar de rechterkant via Sint-Jansteen. Het staat hier wel half open, ik vermoed wel dat is wel nog gesloten waarschijnlijk. En dan hier ook ja, Antwerpen 33, Sint-Niklaas 14 van dit punt. Even kijken. Dus locatie Kapellebrug. Hier heb je dus wel nog de verkeerslichten, hè. Beurtelings verkeer, ja, en daar is het wel degelijk afgesloten voor de fietsers. Hè. Dat was hier wel nog even open, die enkele woningen. Hè. Dus dan heb je ook de mogelijkheid hier via de Gentse Vaart naar het grenspunt met de fiets of anders door het bos. Hè. Dus momenteel de huidige werkzaamheden. Even kijken hier. Dan kom ik aan ja, de boszone.
En dan hier de voormalige spoorlijn Sint-Niklaas-Hulst. Dus dit stuk is volledig vernieuwd, recent, dus volledig nieuw. Een pracht van een route zoals de F411. Ik zal zo dadelijk nog even op fietsen. En dan de andere kant, ja, hier zit men nog met het probleem met dat stuk bos. Feitelijk dat stuk, als dat zou kunnen veranderd worden in idem fietspad, zit men met de directe verbinding van Hulst stad praktisch tot zonnestation Sinterklaas. Welkom in België, Oost-Vlaanderen, zone de Klingen. En dan heb je hier onmiddellijk terug dat fietspad van die F411. Gewoon dus een stuk die moet doorgetrokken worden, hè, tot de Molenstraat en dan is het compleet. Van het
Stadscafé, de oude statie. Ja, ik heb trouwens ook een leuk stripverhaal gemaakt over de zone, dus van het grenspunt naar Sint-Niklaas. Ook wel wat grappig in de Kninkse bossen, met ja, het fietspad die er zou moeten komen. Dat de nadruk, maar wel leuk. Hè. Hier het grenspunt aan het Klingspoor. Maar hier heb je dan ook opnieuw die fietsen, dat ik altijd informatie geef. Dus je kan die fiets nemen van het grenspunt naar huis terugkeren en hier heb je dan ook de lijnbus eventueel. Lijnbus 21 rechtstreeks naar Sint-Niklaas. Dus wel gemakkelijk. Zo de F411. Hier ook terug even informatie. Dus men is hier 4 kilometer van Hulst, 11 kilometer van Sint-Niklaas. Ook de mogelijkheid naar Antwerpen. Verder en dan ook, ja, in Sint-Niklaas kan je ook via de F4 de aansluiting nemen naar Antwerpen. Maar ik zeg bijzonder goed, deze route hier heb je geen last van druk verkeer, een pracht van een fietspad. Dus je moest dat kunnen doorlopen tot Hulststad, de Klinkse bossen, maar ik zeg de andere kant is volledig vernieuwd in Hulst. Zo. Zo mijn functie van die gratis GPS werkt ook hier. Hè. Dat is ook wel interessant. Ik zal nog even kijken van dit punt naar Hulsthavenfort. Even aan het kijken, zoek route, ja het werkt perfect. Vertrek in noordwestelijke richting op Mechelen-Terneuzenregel. Dus ik heb hier rechtstreeks de route rechtdoor geselecteerd met de fiets. Ik ga kiezen auto. Vertrek in Noord. Dat werkt. Dus met de auto natuurlijk moet je naar Kapellebrug en dan de Gentse Vaart op. Logisch, je kan natuurlijk niet rechtdoor, maar bon, het functioneert goed. Hè. Dus opnieuw fiets. En terug hier via het bos. Natuurlijk heb je de mogelijkheid ook met de fiets de andere route te doen, maar bon, het werkt. Het is wel een leuk hulpmiddel.
Dus ik ga mijn route nu vervolgen via... ja, ik had gezegd die fietssnelweg doen van de andere kant. Hè. Bon, ik ga toch via Kapellebrug. Dat is ook nog even interessant. Ja, die andere kant heb ik al in beeld gebracht feitelijk. Het is opnieuw ook interessant als je komt vanuit ja, België feitelijk. Je gaat hier Nederland binnen. En met een koersfiets kan je natuurlijk ook langs hier via Kapellebrug. Zo het grenspunt Kapellebrug. Aan de linkerkant Kemzeke Stekenen. Hier heb je ook wel een vlot doorstromingsverkeer. Ja, daar zijn de werken ook al afgerond. Hè. Hier aan het beginpunt. Ik zie dat het fietspad hier al toegankelijk is. Aan deze kant. Ja, interessant.
de andere kant heb je ook het fietspad. Zoals vroeger feitelijk, ja, 2 fietspaden, maar dan hier moet je wel naar de overkant. Even verder. Dus hier heb je dat overgangspunt zoals vroeger. En blijkbaar is dat fietspad dan toch volledig open, want daar was het wel afgesloten. Maar ik ben wel benieuwd dat eindpunt. Die locatie waar ik nu ben is wel nog het oude stuk, hè? Het oude gedeelte van het fietspad. Het andere gedeelte was al vernieuwd. Zo, dan is er toch een gedeelte hier afgesloten. Dit stuk hier. Kun je nog door? Nee, waarschijnlijk niet. Nee. Maar misschien is het aan de rechterkant. Ja, normaal wel. Moet je zien. Uitgezonderd omwonenden. Vermoed, ja, hier kan wel tot deze winkels. Even kijken, want aan de andere kant waren er werkzaamheden, dus normaal gezien mag je niet meer door. Hè. Ik had daar voor geweest naar dat stuk, dus het moet via een stuk van het bos. Maar sowieso, dat stuk moet hier ook volledig vernieuwd worden, het fietspad tot het andere gedeelte. Dat is hier ook niet. Ze hebben hier nu betonnen blokken gezet. Ja, het zou kunnen zijn dat iemand geriskeerd heeft met zijn auto langs hier door te rijden. Hè. Maar je hebt dat vaak van die afsluitingen en dan zijn er toch wel voertuigen.
Waarschijnlijk zijn er wel voertuigen geweest die langs hier gereden hebben, anders zouden ze dat daar niet afsluiten. Want dan kom je aan de Molenstraat hier. Je kan nu linksaf gaan, terug via de Molenstraat, Bikepark Hulst. Maar ik heb nu ook wel de locatie om die fietssnelwegverlenging te tonen. Dat is opnieuw wel interessant. Zo, hier ben ik terug aan de rechterkant, de Klinkse Bossen, dus het stuk die een fietspad nodig heeft. En dan de linkerkant volledig vernieuwd. Het is echt de moeite om het opnieuw te tonen, want het is gewoon een pracht van een route. Kijk, dat is identiek de F411, vernieuwd stuk naar Sint-Niklaas. Dus als je komt daar aan het Klinkspoor, je fietst door tot de E34, heb je daar het fietspad. Dat is gewoon fantastisch. Het zou echt een meerwaarde zijn voor Hulst als men Klinkse Bossen daar kan doortrekken. Hè. Dan is de route volledig. Fantastisch hier. Ik zeg met de winter bij, de sfeer, dat is ongelooflijk. Het is net als die F411 daar tussen Sint-Niklaas en het grenspunt heb je ook dat gevoel. Hè. Hopelijk komt er een oplossing daar met de Klinkse Bossen.
Staat hier ook aangeduid, voormalige spoorlijn Sint-Niklaas-Huis, hier aan de rechterkant. Ja, hier rechtdoor kan je in principe direct komen aan het centrum, maar het is wel voor voetgangers. Dus langs hier. Ik ga nu doorgaan richting van de Beneluxweg, want deze locatie hier heb ik al gedaan. Voor de retour. Dus locatie Zoetevaart hier. Hier ja, zo'n Sint-Janstien rechtdoor. De Beneluxweg. De Beneluxweg is ook wel nog interessant. We hebben hier verschillende handelszaken die ik ook niet altijd in beeld breng. Een beetje buiten de zone van het winkelcentrum. Het verkoop van caravans. Dan daarnaast ook Electro World Host. Ja, vroeger BCC, maar bon, hier heb je dus een volledige electrowinkel. Het verkoop van televisies, van alles. Ik heb ook wel een keer in de tijd een video gemaakt hier. Dus het is wel aanwezig, natuurlijk wel iets buiten het stadscentrum. Hè. Dus hier Electro World Host. Ruim aanbod. Dan hier die Morris.
Dan ook die Depot 7 ben ik ook in de tijd een keer geweest. Is ook wel groot, wel ontspannend om hier even te komen. Vertrek in zuidelijk, sla linksaf naar Industrieweg. En dan al die keukens hier, handelaars, de een naast de ander. Hier is het ook wel een locatie dat je moet komen met eigen vervoer. Ik heb hier toevallig ook geen hub gezien, of een bushalte is er niet. Hè. Het zou ook wel een interessant punt zijn dat er hier een hub komt, want bon, je kan de zaken zien en dan eventueel bestellen online. Hè. Allee, voor de levering tenminste, dus dat je toch hier kan komen in persoon, want dus de hubs hier dus nergens te zien. Moet je dan eventueel terug van het centrum heel dat stuk te voet doen. Ja, merci. En ik kom terug hier aan het winkelcentrum van Hulst, het centraal punt. Ook met de verschillende diensten hier, die carwash en ook een zelfbediening carwash. Terug de Albert Heijn XL en de andere supermarkten. En terug de Havenfortparking. Die kamperplaats is hier ook gesloten vanaf 29 januari om 8 uur tot 2 februari. Dus dit ook.
De dropzone hier. En aansluiting met het Michel Stadspad. Zo, dat was even het Grote Hulst. Toch wel interessant zo'n street view om bij te houden en dan over enkele jaren terug die veranderingen te zien. Ik zeg, nu is Hulst volop al een geruime tijd aan het veranderen. Ik zeg, meer appartementen, die wegen werken, dan ook die aansluiting daar van dat fietssnelweg, de kant daarvan Hulst, bijzonder mooi afgewerkt. Sloten vanaf, momenteel is het hinder. Men mag er nog door met de vermelding hinder. En zo, beste mensen, ik ga hier deze lange street view afsluiten. Zo, het was nog even interessant de beelden te delen. Tot de volgende keer.